Welcome, dames en heren. This is the week. Um, this is the week, the last week van april, van august, van september. Laatste week van september. Okay. Nou, het is een week waar vriendschap wordt behandeld. Some sort of a problematic situatie besluit je om some sort of a vriendschap te behandelen. Okay. Heel veel van jullie krijgen communicatie en recognize dat randomly of boodschappen mensen hebben de waarheid niet gesproken over heel veel geld. Dus als je bekijkt de frequency en energy met randomly of boodschappen mensen, je komt achter dat deze mensen hadden creëer some sort of illusion surrounding heel veel geld. Deze zijn vrienden en kennissen. En sommige van jullie komen achter dat whether is je man of je opa of je boss, dat deze persoon uitgelicht en bedrieger over heel veel geld. Als we bekijken de harde mensen, dit zijn de stier, maken een steenbok. Je ziet in de huis van de stier, een problematische situatie voor een stier surrounding geld. Mensen nou recognize dat een stier en Iram en de waarheid niet gesproken. Problematische situatie waar deze mensen markeer heel veel chaos en problemen. In de huis van de maag, een maag af jullie some sort of liefde. Dus waterman mensen en weeskolen. Ik zie dat de maag, er is heel veel liefde thuis. Dus dat was een problematische situatie voor heel veel van jullie thuis. En nou, liefde is nou, en especially als je bent in een relatie met een maag of je hebt maagkinderen. Dat is zeer positief. Communicatie voor een jonge maag was niet. Zoals deze jonge maag had soms soort van communicatie doorgegeven. Dat was niet gebaseerd op feiten. En sommige van jullie recognize dat je partner thuis en de waarheid niet gesproken. Oké. Als we bekijken, jullie lukt mensen huis. We zien de energie van de tweeling. De tweeling heeft mee te maken met Ram, Lee of Boodschap person. Jullie tweeling heeft some sort of communicatie met deze person surrounding work. Jullie tweeling recognize dat een Ram, Lee of Boodschap person with the issue surrounding work was niet goed bezig. Dan we kijken de energie van de weegschaal. De energie van de weegschaal is zeer positief. Dit is een situatie waar energie van weegschaal is dat jullie weegschaal focussen op werk of focussen op wat je doet, je dagelijkse duties, dat soort van situatie. Sommige van jullie boodschappen dat had weegschaal dat had some sort of a problematic situatie met de ram. Je behind ook some sort of a communicatie met de ram. Je recognize dat de ram en een kreeg sprak de waarheid niet. Communicatie voor waterman mensen. Waterman mensen, ik zie dat je gaat even stop communiceren thuis. Jullie watermensen is zoiets als some sort of a problematic situatie dat je hebt mee te maken. Je stopt communiceren thuis en je gaat richting vragen voor hulp van andere mensen. Jullie waterman mensen gaat recognize dat some sort iemand dat heb je geholpen, dat deze persoon heb je geholpen van een positieve plaats, oké? Dus dat betekent dat deze persoon heeft geen angst, deze persoon geeft je direct wat is gebeurd. Heel veel van jullie waterman mensen gaat in rust en zoals als jullie waterman mensen gaat recognize dat a steer and a crave hebben niet de waarheid gesproken. Dus wat men mensen dat hebben vrienden en kennis, dat is steer and crave. Whatever the situatie is, je gaat nou recognize dat a steer and a crave. En some sort of communicatie dat was niet gebaseerd op feiten. Dus ik zie dat komt op voor heel veel van jullie waterman mensen. Dus jullie waterman mensen gaat zoiets als eind some sort of a vriendschap, communicatie. Het heeft mee te maken met een stier.
En met een crave, oké. Heel veel van jullie liefde in deze weken. Sommige van jullie zitten te werken aan je relatie thuis. There was some sort of a problematic situation surrounding relatie thuis. En je zit te werken aan deze relatie thuis. Heel veel van jullie behind ook some sort of a communicatie of that sort of a thing. Vriendschap is zoiets als vriendschap is nou tot een einde. Communicatie wat een ramvrouw heeft doorgegeven en voor een ramvrouw some sort of a contractual overeenkomst is gecanceld voor een ramvrouw. Ik weet niet wie deze ramvrouw is en wat is gebeurd. Ik ken op de workvloer waar een ramvrouw contract wordt niet een ram en een boodschatter. Sommige van jullie is een ram, sommige van jullie is een boodschatter. Maar deze persoon contract is behind ook, oké? Financial problematic situatie met een stier. En het is een situatie waar mensen, sommige van jullie hebben problemen met een Leo en heel veel geld. Heel veel van jullie gaat een step back en begint te werken aan je relatie thuis. Omdat is zoiets is, sommige van jullie dat is in een relatie met een steenbok. Ik zie dat je gaat, je wil de relatie, de huwelijken, de dingen behind, maar je probeert soms soort van oplossing te komen. Dus je gaat samenwerken om uit deze problematische situatie uit te komen. Dus zoiets is, maar als je bent in een relatie met een maag of een stand-up person, je wil de relatie behind, maar je probeert een oplossing te vinden. Zodra jullie kunnen samen op één lint. Want zoiets is, sommige van jullie recognize dat deze relatie is gewoon over. Heel veel van jullie weeskaalmensen gaan samenwerken met iemand of resolve een situatie voor iemand omdat je recognize dat een ram en een crave bracht je in een problematische situatie. Oké. Dus liefde. Heel veel van jullie wil, als je moeder is een ram of een boodschatter. Heel veel van jullie laten liefde schijnt aan je moeder en ga je moeder financially helpen. Oké. Moeilijkheden voor sommige van jullie surrounding je vader of surrounding iemand dat is een zakenperson of dat soort van situatie. Mensen krijgen inzicht en recognize complicatie. Oké, dus waterman mensen, this week is a week waar communicatie, misschien jij communiceert niet. Heel veel van jullie watermannen gaat een relatie behind. Heel veel van jullie watermannen hebben communicatie tussen u en een crave, communicatie tussen u en een stier. Een stier moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Jullie wachten op de geld. Dat soort van situatie komt op voor jullie waterman mensen. Jullie waterman mensen recognize dat een stier en een maag en je tekent gewerkt. Dat soort van issue en situatie, problematische situatie komt op. Heel veel van jullie gaat echt een vriendschap behind ook in deze week. En waarom en hoe het heeft mee te maken met zoals jullie recognize dat deze vriendschappen voor sommige van jullie is een ram, voor sommige van jullie is een Leo. En het is zoiets, sommige van jullie behind de relatie wat have kost je heel veel geld. Dus sommige van jullie
Hebben heel veel geld kwijtgeraakt en je wil beslissen beëindigen. Met deze mensen, met deze situatie is zoiets als je recognize that it is a leekpad. Is even deze vriendschap, deze mensen financially drain je. Neem zoveel van jou dat je besloten deze relatie te beëindigen. Dus niet vergeten, tweeling, je bent in dat derde huis. En het derde huis, sommige van jullie tweeling had mee te maken met een ramely of boodschappenpersoon, oké? En deze ramely of boodschappenpersoon, ik ken een situatie op de workfloor, ik kan je moeder zijn, bij je liefde, ik ken je relatie, je partner, dat soort van situatie. Weegschaal mensen, die hebben iets mee te maken met werken. Heel veel van jullie weegschaal mensen laten je een ram of een boodschap de liefde verschijnen. Communicatie met een stier komt uit over heel veel. Als we kijken in work en career, zakelijk, het is goed in deze week. Verwacht heel veel offers, dat soort van situatie wanneer je komt op de work en career. Als je bent op zoek naar een nieuwe baan, je krijgt some soort van nieuwe offer, meer werk komt je kant op, oké? Dus dat is best wel goed. Als we kijken in family issues, family situatie, sommige van jullie waterman mensen gaat beëindigen, some soort van vriendschappen. En jullie weegschaal win een situatie over een crave. Mensen ook rijk in zich en recognize wat de crave heeft gedaan, some soort van relatie of a connection tussen u en de crave beëindigen jullie. Dus de week is een week van de ogen openen. Heel veel van jullie je ogen worden geopend over heel veel dingen dat is gebeurd, dat je was niet van op de hoogte. Dus dat is zeer positief. Ik hoop dat dit helpt een beetje problematische situatie voor je crave. Heel veel van jullie nou krijgen inzicht wie een crave is en wat een crave heb je ingebracht. En dat soort van situatie kan een relatie. Dus, eind van some soort van vriendschap komt op voor heel veel voor jullie. Wees voorzichtig. Namaste.